Jorgen die vraagt of ik zijn website wil bekijken. Hij zegt ik moet er nog wat dingen aan aanpassen, maar een frisse blik is altijd welkom. Oké, ga ik even kijken. jorgenwelsink.nl. Nou, mijn tip voor jou direct, Jorgen, is Change Your Eating Habits, Change Your Life. Dat is een Engelse headline, maak er een Nederlandse headline van. En geen Engelse teksten over Nederlandse teksten. Dat is mijn advies aan jou. En ja, dat eigenlijk. Dus zorg ervoor dat je dat aanpast. Verder kijk even, nou, je doet personal training, sportvasten. Even kijken. Van suiker naar vet. Oké. Opmaak, hier zie je een grote lappe tekst. En die lappe tekst die kun je gewoon veel mooier opmaken. De meest belangrijke dingen doe je even dik drukken. Zorg ervoor dat het maximaal 3 à 4 regels zijn per alinea. Want dat leest lekker makkelijk. Misschien dat je het iets minder breed kunt maken. Dat scheelt ook natuurlijk. Dus dat, gezond leven. Nou, laat ik even kijken naar water. Opmaak ook hier zie ik zo'n hele grote ruimte met wit, wat eigenlijk een beetje zonde is. En ook hierbij weer de opmaak, maak het iets minder breed. En even kijken of je kot. Nou hier, dit is een mooi voorbeeld van. Oké, laten we dit even gaan lezen. En dat gaan we natuurlijk niet doen, omdat dit is een veel te grote lap met tekst en daar kijken we dus niet eens naar. Dus Jorgen, ik denk dat je weet wat je te doen staat en ik wil je heel veel succes wensen. Doei!